Welkom bij de Zaterdagse Top 10. En in deze Top 10, de Top 10 van de meest weerzinwekkende slechte Nederlandse nummers ooit. Nummer 10, 10, 10, 10. Op nummer 10 staat Que Viva La Vida van Ben en Ruurt. Het voorbeeld dat je als Nederlander nooit in een taal moet zingen die je eigenlijk helemaal niet begrijpt. Siempre que te miro, me olvido de todo. Cada vez que pienso en ti, siempre resulta bueno. Come on! Nou, het is duidelijk, Ben en Ruurt zijn twee half zachte. Dat zal ook wel vaker voorkomen in deze top 10. Schijnbaar is het een onderdeel van debiel Nederland om liedjes te maken. Het is mooi deze zomer, neem met mij deze dans. Aan de playa, ik ben geen dromer, toch geef ik jou heel veel chance. Naast dat Ben of Ruurt, want ik weet niet precies wie, maar in ieder geval die dikke, niet kan zingen, het is zo vals als de pest, heeft het over een prachtig zon en zee en strand en staat hij godverdomme bij het meest grauwe meer ooit. En la playa no soy un soñador, quédate conmigo, que viva la vida. Het leven is zo mooi. Het leven is zo mooi. Ga nu zwemmen, wie gaat er mee? Of lig jij graag in het zand? Dit is echt stuitend slecht en ik schrik hier gewoon van. Maar ik weet nog niet helemaal of Ben en Ruurt helemaal... Nummertje 9. Nummer 9 is voor Kees Dix met zijn barbecue lied. Kijk, sommige woordgrapjes moet je gewoon niet doen. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Iedereen heeft lol met die zomer in zijn bol. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Ik bedoel... Maar eerst een lekker biertje of een glaasje rode wijn. Dat zijn van die momenten, wat is het leven fijn. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Het is natuurlijk gewoon echt verschrikkelijk. Het probleem is wel dat het een beetje in je hoofd blijft zitten. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Laat je lekker gaan, hoera, de barbecue staat aan. Loop ik langs de slager, slaat mijn hartje weer op hol. Kan ik het niet laten, kom weer thuis met tassen vol. 8. Nu we het toch over de sociale werkplaats hebben. Ja, daar kan natuurlijk Zangerines niet ontbreken. Zangerines, ik denk een IQ of 65, net boven de Milka-koe. En die maakt liedjes, meestal over vrouwen. Hey Marloes, weer met je onder de douche. Hey ja, hey ja ho. Kijk me eens aan, want ik zie jou wel staan. Je bent voor mij echt nummer 1. Hey Marloes, wil je met me onder de douche? Nou, dat is toch leuk gevonden voor iemand die nauwelijks zijn eigen naam kan spellen. Hey Marloes, weer met je onder de douche. Hey ja, hey ja ho. Toen zeg het dan, want ik droom er steeds van. Ik wil jou alleen. Ik wil jou alleen. En de lol is dat Zangerines eigenlijk een hele goede carrière heeft opgebouwd met dit soort verschrikkelijke nummers. Hij wordt door plaatselijke disco's in Nieuwigswoud en Schubbekutteveen vaak uitgenodigd om zichzelf dan voor gek te zetten op het podium, maar wel voor geld. Tijd voor nummer 7. Wat je vaak ziet bij Nederlandse nummers, en voornamelijk hele slechte Nederlandse nummers, is dat het eigenlijk een soort van Sinterklaasgedicht is. Hè? Het rijmt lekker op elkaar. Dus hier heb je bijvoorbeeld zanger Bob. En die dacht, pret. Het rijmt er nou pret. Je hebt weer pret met een vleeskroket. Je hebt weer lol met een shawarma rol. Pret. Vleeskroket, lol, shawarma rol. Je hebt weer pret met een vleeskroket. Je hebt weer lol met een shawarma rol. Pak nu snel een frikandel naar de play met kip saté. Dus de man er wat, want een wat you know, een chop.
Nou Bob, ik ga niet naar je luisteren. We gaan nu wel luisteren naar nummer 6. Nummer 6 in deze top 10 van de slechtste Nederlandse nummers staat dus Mr. Nightlife. Met iedereen wist het. Het probleem is eigenlijk dat het eigenlijk best wel een leuk nummer is en in je hoofd blijft zitten. Iedereen wist het. Iedereen wist het. De kastelein, de bakker en de slager. Mr. Nightlife bezingt hier eigenlijk best wel een vrij stevig verhaal. Ik bedoel, hij was dus met een van de sloerie. Die slettenbak die deed het hele dorp. Alleen dat wist Mr. Nightlife dus niet. Maar weet je wie dat wel wist? Ja, de kastelein, de bakker en de slager. Ja, ja. Iedereen wist het. Iedereen wist het. Maar bij mij viel het kwartje pas veel later. Iedereen wist het. Iedereen wist het. Dat jij een vrouw met twee gezichten bent. Die ex van hem had twee gezichten en zijn danseres die heeft twee andere. Maar laten we eerlijk zijn, Mr. Nightlife heeft wel twee achtergronddanseressen. Die moeten maar opkomen. Iedereen wist het. Iedereen wist het. De kastelein, de bakker en de slager. Iedereen wist het. Iedereen wist het. Maar bij mij viel het kwartje pas veel later. Ik denk dat het kwartje wel vaker later valt bij Mr. Nightlife, of soms helemaal niet. Maar het is nu wel tijd voor nummer 5. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nummer 5 is voor Anita en Ed. En die beginnen dan leuk met ai, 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 ai. Dan denk je, nou, dit kan wat worden. Maar het blijkt dus gewoon heel erg stigmatiserend, naar, vervelend, racistisch nummer te zijn. Niet leuk. Met hun Chinees-Indisch restaurant. Geef mij mijn nasi goreng en een lumpia. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Kikkerbilletjes en een satéetje na. Naast dat het natuurlijk een verschrikkelijk nummer is, wordt er hier wel even de cultuur en de keuken van de Chinees-Indische samenleving in Nederland op de hak genomen. Ja, daar vind ik wat van. Eten in een Chinees-Indisch restaurant. Knoflook, paprika. Dat zijn gezonde kruiden uit een warm land. En babi pangang, dat zijn reepjes carbonade. En foeyonghai, dat is geklopte kippenei. En als toetje krijg je vruchtenlimonade. Een servetje en de rekening erbij. Ja, een servetje en de rekening erbij. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Geef mij mijn nasi goreng en een lumpia. Nummer 4. Ik moet wel eerlijk zijn dat ik wel een beetje depressief begin te raken van dit lijstje. Op nummer 4 heb je Corina en Angelique met Ik ben te mooi om hard te werken. Waarom vind ik nou toch niets beter dan te werken voor zo'n nul? Ik ben te mooi om hard te werken. Ik hou mijn handen liever schoon. Lekker. Laat eerlijk zijn, het nummer is een beetje te uptempo. Ik word er een beetje hysterisch van. En dan ook nog dat aritmische tegen elkaar aangeschuiven van die twee lelijke wijven. Die zich verdomme zelf te mooi vinden om hard te werken. Zo kan ik echt niet langer doorgaan. Die vaasjes knijpen mij maar uit. Het heeft te maken met mijn goedheid. En daarom word ik uitgebuit. Ik ben te mooi om hard te werken. Ik hou mijn hand. Ik had liever dat je mijn oren schoon had gehouden. Godsamme kraken. We zijn alweer toe aan nummertje 3. Hadden we dus net bij nummer 4 twee lelijke wijven die aan het zingen waren dat ze te mooi waren om hard te werken. Dan heb je dus nu weer zoiets raars. Namelijk een heel dik wijf die zingt dat ze spekkies in China zo lekker vindt. Ik denk, ja, ik zou het niet doen. Ik heb zo'n trekkie, trekkie, trekkie in een spekkie voor mijn bekkie. Met een flesje sinaas, dat is geen flauwekul. Nou Bonanita, ik heb één tip voor je. Ik zou de boel dus gewoon een keer laten staan. Geef me roze, witte, gele, kan me echt geen donder schelen. Ik lust wel kilo's en liters van dat spul. Ik denk ook dat je kilo's en liters van dat spul naar binnen hebt gewerkt. Nou, en dit is het resultaat. Ja.
Ik heb zo'n trekkie, trekkie, trekkie in een spekkie voor mijn bekkie. Met een flesje sinaasappels, geen flauwekul. Moet je die man moet zien zitten. En dat heb je trouwens vaak. Bij die hele dikke wijven, die denken dan op een gegeven moment... Weet je wat ik doe? Ik flikker gewoon een hele grote sjaal om mijn nek. Ja, dan zien ze het niet, hè? Dat leidt af. Nou, dan ben je gewoon een heel groot dik wijf met een hele grote sjaal. Ik heb zo'n trekkie, trekkie, trekkie in een spekkie voor mijn bekkie. Met een flesje sinaas, dat is geen flauwekul. Geef me roze, witte, gele, kan me echt geen donder schelen. Ik lust wel kilo's en liters van dat spul. Als ik heel eerlijk ben, denk ik ook dat de man van de Bonanita een emmer over zijn kop heen trekt als hij bij haar in bed staat. Ja, dat was een beetje lullig. Nummer 2. Als je denkt dat het niet erger kan, dan heb je nog Manita met Redme. Godsamme kraken, die vrouw is al lang al niet meer te redden. Red me, breng me weg van deze wereld. Laat de mensen maar praten over mij. Wat moet ik nu nog hier? Die Manita is echt een voorbeeld van iemand die weinig mensen om zich heen heeft verzameld die nog kritiek op Manita durven te leveren. Dat ze zouden zeggen van, maar niet, schat, je bent hartstikke leuke meid, maar je kan voor geen klote zingen. Blauwe ogen en donker haar, speelde jij daar op je gitaar. En je keek me aan, ik wist gelijk, ik kan het nu weer aan. Ik begin nu echt gewoon hoofdpijn te krijgen. En niet alleen maar omdat Manita verschrikkelijk vals zingt. Ik bedoel, het is godverdomme net een valse kat die wordt overreden. Maar jezus, wat is dit allemaal droevig. Red me, breng me weg van deze wereld. Laat de mensen maar praten over mij. Wat moet ik nu nog hier? Ik denk de enige manier dat Manita nog te redden is, is met euthanasie. Het is tijd voor nummer 1-1, numero uno, nummer 1-1-1. In deze lijst zitten best wel een paar mensen die gewoon, net zoals zangerines, gewoon niet helemaal goed bij het hoofd zijn en die maken muziek. Nou, hartstikke leuk. Ik zeg dat dat slecht is, maar ik zeg niet dat ze dat niet meer moeten doen. Ik bedoel, have a ball, veel plezier ermee. Leuk dat je een hobby hebt, blijf zo doorgaan. Totdat je nu bij nummer 1 komt. Dan is eigenlijk het enige wat je kan zeggen, dit moet je gewoon niet doen. Dit moet ook gewoon echt verboden zijn. In het begin was het vuur daar, zo heet als een vulkaan. In jouw blik zag ik pure tederheid. En als de zon dan opkwam, was alles om ons heen. Alsof de aarde opnieuw geboren was. Janneke met Ik geef nooit op. Dat had je beter wel kunnen doen, want ik geef het ook op. Dit is echt verschrikkelijk. En dan denk je, nou, die vrouw doet wat. Zeker. Alleen, dit is wel semi-professioneel. Ook het filmpje, de opnames. Hè? Dit is echt serieus bedoeld. Nou zeg, kan het slechter? Ik geef nooit aan en geloof in onze dromen. Want soms is in de as nog altijd te wel. Kom, geef me nog die ene kans. Het leven in een vreugdedans. En vlieg met mij nog een keer naar de zon. Ik geef nooit op. Nou, Janneke, ik geef het wel op. Ik kan het niet meer tegen. Dit was de top 10 met de slechtste Nederlandse nummers. Godzonder. Like op Facebook mijn pagina, volg me op Twitter en abonneer je op mijn YouTube kanaal. Voor je dagelijkse portie entertainment en politiek incorrecte meningen.